dit eigenlijk de mooiste tijd van de skiën wat dat betreft. Ja? Want die lammen mooi geboren worden en het is ja, eerst van die hele lieve beestjes en hoe hard dat ze dan alweer groeien. En ik had ze geboren met hoe gauw had ze er al eens bij stenen en om die jaar zitten de ziekte en zo. En daar kan ik echt wel van genieten. Dit vind ik de mooiste periode van skiën wat dat betreft. Dus, ja, maar ze ben ik gauw weer gerust. Dat weet ik gewoon. Dus, en dan mooi, ik zeg net zeggen dat het mooie er weer ook is, maar ik vind dit echt, dat ik zeg van, de sjost gewoon groeien en dat jouwt je gewoon kijk. Hoeveel skiep heb je al? 100 skiën. Okay. Ja. En hoeveel lampjes krijg je dan? Ja, een dikke 200, dat kijk ongeveer van nu. Ja. En er ben nu 50 lammen. En ik zit nu op 150 lammen ongeveer. Levende lammen. Dan ben ik een keer gegaan, maar dat ga je ook allemaal bij. En hier wat speciaal? Ja, juist een nacht. Nou, Oostenrijk, ik denk maar even zien hoe het bij de skiën brengt. En nou, dan ben er 200 lammen. Dus iemand die hak in een hakje zetten en dan heb ik een lam houden en dan ben je nog een bezig. Ik ben in Fiegel, ik denk nou, dat zijn al wat lichte pootjes, dus er zal wel wat meer uitkomen. Dus daar haal ik een lam uit en nu in Fiegel zit nog een in. Dus, maar ik denk de eerste die horen maar even weg, dat ben ik wat heen weggegaan. Nou, die ene kwam draai uit, op een gegeven moment higeer ik draai uit. Ik denk, nou, zit dan nog wel wat een dik bukje. Dus ik denk, nou maar even Fiegel, ja, zit er nog een in. Dus, maar die zit zo lang voor dat ik ben eerst maar even in de hoer gegaan, ga ik even een kopje thee gaan. En toen ben ik weggekomen en toen weer dat lam, ik had vier dat het eruit kwam. Dus die eruit haalde en nou, ik denk, dit is voor jou een mooie lam, dit is de mooiste woord, dan kan ik weer erbij. Dus ik het skiën bedoel en ik denk, hoe verdorie nou weer hierin zitten. Dus nou is Fiegel verdikken, ja, zit nou hierin. Dus maar weer even watje. En nou, na een kwartier kon ik die er ook uit krijgen. En toen heb ik 4 knappe lammen. Skiën weer skraal genoeg. Echt, de koers heeft er doorheen gezien, zo halverwege. Maar die komt er ook wel aardig bij. Dus ja, dat is heel bijzonder. Ja, dat je 4 lammen bij een skiën hebt. Gebeurt dat vaker? Nee, net heel. Het gebeurt wel eens, juist het wel eens vaker. Ik had eens een keer eerder gehad, maar toen in de 2D. En 2 hele liedjes, maar dit ben ik echt 4 mooie, gelijke knappe lammen eigenlijk wel. Dus dit is echt wel bijzonder, ja. Kom eens kijken. Je moet nou ook een sleep hebben. Nou, dit wil ik. Nou, het schip zocht er op zich al redelijk uit. Het boekje er weer mooi vol. En de lampjes ben ik al helemaal, zie er enkel al helemaal. Dus dit gaat eigenlijk hartstikke mooi zo. De Mighty het in volle glorie, zoals je het eruit. Nou moet het waarlijk nog even mooi. Ja. Het is gelukkig net koud, want we gaan wel eens gaan met de lammerij, dan is het ook bruiselijk koud, dan vriest het en dan is het voor zo'n lampje is wel echt fris, hè? En voor diezelfde week als de nacht uit mag. Dus dit op zich vind ik het nou net raar voor dit, maar dan wordt mij de Mighty begonnen, ja.